Het ministerie van Economische Zaken, EZ, heeft het Suriname Growth Enterprises Search Programma gelanceerd. President Chandrika Persat Santokhi deed vandaag, woensdag, de officiële aftrap in het perscentrum van het kabinet van de president. Search is bedoeld om de Surinaamse micro, kleine en middelgrote ondernemingen, de MKMO's, te ondersteunen. Volgens de Wereldbank zijn micro, kleine en middelgrote ondernemingen belangrijke instrumenten om werkgelegenheid, ontwikkeling van de waardeketen, groei en economische en sociale inclusie en veerkracht te bevorderen. Het programma biedt oplossingen voor kritische knelpunten door middel van Business Development Services en co-investeringen. Dat is ook op het niveau van onze schuldherschikking hebben we resultaten bereikt. Dat wil zeggen dat wij, zoals aangegeven in ons herstelprogramma, die urgentiefase hebben afgesloten. Dat we nu gaan naar de stabilisatiefase. En van de stabilisatiefase gaan we naar de groeifase. En daar is dan de belangrijkheid van dit programma. Want voor die groeifase hebben we nodig investeringen. Hebben we nodig veel private investeringen. Hebben we nodig public-private samenwerking. En dat is de strategie die we nu op dit moment uitvoeren. En soms is het misschien niet direct binnen jouw scope. Maar ga je niet keer dat er ondernemers daar bezig zijn in hotelketen op te zetten, in fastfoodketen op te zetten. Dat er een geweldig bedrijf daar opgezet, een miljoenenbedrijf in de productie van parboiled met volledig export naar Jamaica, met inkomstengenerering en de economische groei. Dat niet ver van ons hier offshore business opgezet worden door bedrijf Kooldiepzien, met Total Energy, met Shell, met Halliburton. Dat daar in het noorden, in het kader van oil en gas, ook partners van DP World een shorebase opzetten met verschillende partners. Dat hier in het noorden een grote international mall is opgezet door de private sector. Dat er zoveel entertainment faciliteiten op dit moment opgezet worden. Dat de Saramaka een modern agrarisch bedrijf van buitenlanders samen met Suriname'S met moderne technologie op dit moment hoge kwaliteit voedsel produceren. Binnenkort met export naar het Caribisch gebied. Private sector. En zo zijn er nog veel dingen die gebeuren op het mesoniveau, wat werkgelegenheid creëert, wat economische groei ook mogelijk maakt. En dan zie je de belangrijkheid om te gaan naar het niveau van de burgers, het niveau van ondernemerschap, individuele ondernemerschap, maar ook ondernemerschap in familieverband, in organisatieverband, in coöperatieverband. En daar spelen we als regering ook in door een structurele samenwerking te hebben met de private sector, bedrijfsleven, overheid. Door structurele samenwerking te hebben in tripartiet verband met bedrijfsleven, vakbond en overheid. Omdat we samen het land willen ontwikkelen. Nationaal dialoog ingezet met de samenleving. Om in de tweede helft van onze regeerperiode ander beleid te voeren. En dat plan is al in feite, in principe ook al goedgekeurd. Vandaag staat op de agenda van de regeringsraad finale goedkeuring, ons actieplan voor de resterende periode. Met concrete acties. Met een strakke aansturing. Met een secretariële ondersteuning. En dat we de resultaten gaan neerzetten. Omdat we nu in een andere fase zijn van de groei. Maar ook naar CARICOM toe hebben we commitment. And we as heads of CARICOM have decided that we have to reduce the import with 25% in 2025. That means more local production, more investment in local content. And that's what we're doing now.
En met dit project van Search gaan wij als regering de Surinaamse burger, Surinaamse ondernemers de ruimte geven om hun business beter te organiseren, te managen, om op hogere productie te komen, hogere deliveries, hogere kwaliteit, meer productie. En daarvoor wordt er bijstand aangeleverd vanuit de Wereldbank, vanuit Solidariteit. Daarvoor is een project management team op PIU. En daarvoor zijn we ook als regering de 300.000 hectare grond ter beschikking heeft gesteld voor mensen die willen investeren. Je moet je aanmelden bij het ministerie van LVV. Al deze gronden zijn goedgekeurd door de regeringsraad. Gelukkig zien we bedrijven gebruik van maken. Maar ik zie die Surinaamse bedrijven nog niet. Ik zie alleen maar buitenlandse bedrijven die aankloppen en gronden krijgen. En ze zijn al gestart met de productie. De Surinaamse bedrijven met dit project krijgt ook die ondersteuning van ons om met uw project te starten. Bijzonder belangrijk, dit project om ondernemerschap te stimuleren. We hebben fonds in het leven geroepen, behalve KMO-fonds, bij het ministerie van Economische Zaken. We hebben ook ons NOVA-fonds, bij het ministerie van LVV. Weer afgelopen week met 100 miljoen weer een upgrade. Omdat er zeer agressief gebruik gemaakt wordt van de fondsen. Met goedkoop kapitaal. Maar bij financiën, ons productiekredietfonds, ook met 100 miljoen opgetrokken, met lage rentes. En bij NOB zijn er ook fondsen beschikbaar om particuliere sector te ondersteunen, ondernemerschap te ondersteunen met technische bijstand. Dus wij als regering zijn daar om die ondersteuning te geven. En ook met dit project. Yes, our friends from Solidariteit, World Bank, we're doing our utmost as country, as administration, as people. We are one of the 3 carbon negative countries in the world. One of the 3. We are doing our part to save the planet. We are delivering the oxygen to the entire world by having a country high forested with low deforestation, but looking also forward to the compensation that we need as country from the international community. We are looking also for a better access to cheap capital. And we know that our multidimensional vulnerable index has been approved. We have to implement it. To take all the barriers, to remove all the barriers for ease access to climate financing. The money is there. We are confronted every day with loss and damage as impacted by the climate crisis. But when you are confronted with those crises, with loss and damage, you cannot wait for bureaucracy. That money should be made available timely. It's a challenge. And we have addressed it last week in Brussels. We are addressing that at the United Nations. We will address it at COP28. But let us put some more speed, because climate is changing rapidly. And yes, we are supporting the program of the Paris Accord, outcomes of the COP 26 and 27. And we hope to go with a very comprehensive program to COP28 to take action. Less talking, more action. That should be the theme. What we will support as a country. And the message will be again, yes, we will continue as carbon negative. Yes, we will have a sustainable policy. Yes, we will have a sustainable strategy.
to maintain that, but also to get profit of our carbon credit, which is existing, and where we need also technical support from the World Bank. There is negotiation going on with the World Bank to get the expertise. Perhaps Solidarity can support us also. This week I'll have a meeting with a cluster team of ministers to take the first steps to design a strategy for the country on carbon strategy, carbon credit strategy, because it is a subject which is emerging, but we have to take care that we do it in such a sustainable manner that we meet also the international criteria in dealing with our carbon credits. In closing, I'm taking the opportunity to express my sincere thanks to our international friends, the Minister and your team. Bedankt voor dit project. En with this, the project search has been launched, and I urge all the entrepreneurs and all the people to make good use of this search program.